is reizigers niet mis. Alles wat ze nog keurig heeft, is vader en Sherlock. Niks dat ze nog niet bedenkt, zijn in de kunstigste geval. De engste is gij, wat is de vlucht, maakt die goede verdekt. Wow, steed ik niet goed, maar ik leid ik op en ik hoor niet showers op. Ik maar Waterloo. Ik zeg maar wel zo. Bij geen koebeet, dat blijft gewoon in nacht. En wie dikker de vod is, wie groter de boeks is. En als de hand van de leg is, dan zit de ene van de slag. Vleugel is de koning met een korte oorschreefs. Hoe zijn rummelwink niet melk je.